Hoi allemaal, wat leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van mij. Vandaag ga ik jullie mijn lip make-up stash laten zien. En ik zal mijn lip make-up stash in twee video's verdelen. Want als ik het in één video doe, dan wordt de video gewoon te lang. Ik laat jullie in deel 1 dus mijn lippenstiften zien, mijn lipliners en getinte lippenbalsems. En dan in deel 2 laat ik de lipglossjes en wat overige lipproducten zien die ook wel tot het lipgloss assortiment behoren. Dus als je benieuwd bent naar mijn lip make-up stash, kijk dan eventjes gezellig mee. Ik ga beginnen met de lipliners. Dit zijn er niet zo heel erg veel. Ze zitten in een smal bakje die gewoon bij de Action vandaan komt. Want dat vind ik gewoon heel erg handig. Als eerste heb ik hier nog een lippenstil liggen van de Miss Sporty. Even kijken wat de kleur is, of dat ik die terug kan vinden. Ik kan de kleur niet vinden, maar het is een bruinachtige kleur. Dit vond ik al heel erg mooi, omdat ik ook het wat warmer vind staan. Dit is ook meer voor de herfst, vind ik dit bijvoorbeeld heel erg mooi. Dan heb ik deze lipliner van Essence in de kleur 11 in de nude. Dat is een heel mooi nude kleurtje. Ik moet hem slijpen overigens. Nog eentje van Essence. Dit is 7 Cute Pink. Deze moet ook al geslepen worden. Dan heb ik nog eentje van Essence in 15 Honey Berry. Dit is een wat donkerdere kleur. Een beetje paarsachtig meer. Dan heb ik de Long Lasting Lip Liner. Een Long Lasting Lip Liner van Essence. Dit is de kleur 02 Sweetheart. Dit zijn hele fijne lip liners, want die kun je dus omhoog draaien. En deze blijven echt heel erg lang zitten. Veel langer dan deze die in potloodvorm zijn. Dan heb ik een Long Lasting Lip Liner van Catrice. Dit is ook een waterproof versie. Even kijken of hier een kleurtje op staat. 060, de Perfect Pinkini. Nou ja, zoals je dus al kunt zien, hou ik best wel van roze kleuren. Ik heb ook heel veel roze lippenstiften. Dan heb ik er eentje van de HEMA. Hier staat geen kleur op. Vind ik altijd erg jammer. Dit is nummer 20. Het is ook weer een roze. Ik heb wel heel erg veel roze, jongens. Nog eentje van de HEMA. Dit is nummer 18. Dit is weer meer een beetje een paarsachtig kleurtje. Nog eentje van de HEMA in de kleur 23. Dit is weer een beetje een nude kleurtje eigenlijk. Dan heb ik nog een Long Lasting Lip Liner van Essence. Dit is de kleur 9, Purpley Me. Deze is al veelvoudiger gebruikt. Volgens mij was deze ook een keer gebroken of zo. Die heb ik toen weer aan elkaar. Heb ik weer in het hulsje gedaan. Die heb ik toen in de koelkast gelegd, zodat die weer hard zou worden. Dan heb ik nog zo'n gewone lipliner. Dit is de kleur 08 Red Blush. Het is echt een hele mooie rood-rood. Het is een beetje meer een donkerder rode. Het is niet echt een heel fel rode, moet ik zeggen. Nog een Long Lasting Lip Liner van Essence. Dit is de kleur Yummy Berry. Dit is echt een paarse meer. Nog eentje van Essence. Dit is de 04 Peach Beauty. Dit is ook weer zo'n Long Lasting Lip Liner. Hier kun je ook heel erg mooie lippen mee inkleuren overigens. Dan heb ik nog een Mini Me Lip Liner. Dit is er eentje van de Ethos. Dit is de kleur 040 Plum Tart. Dit is dus echt een heel kleintje. Dan heb ik nog drie liplijnertjes van de Action. Dit is een gewone rode. Deze horen in combinatie bij lippenstiften. Deze koop je dus met een lipliner en een lipstift. Dit is dus echt een rode. Dit is de nude versie. Ik krijg helemaal niet de war. Dit is echt een rode. En dit is echt een nog rodere kleur. Dit is nog een tintje donkerder. Dan waren dit mijn lipliners. Mijn lipsticks bewaar ik in zo'n mandje. Hij zit echt ubervol, zoals je kunt zien. Het handige van zo'n video is dat je ook altijd ad hoc alles weer eventjes netjes kan leggen. Dat vind ik wel heel erg fijn. En
Ik ga het dus even laten zien wat erin zit. Ik heb hier een kleurtje van de Essence. Dit is de 20 Candle Look. Het is een hele mooie Barbie kleur meer. Daar ben ik al heel erg dol op. Deze variant die heb ik ook altijd in mijn tas zitten. Omdat dit gewoon een kleurtje is die ik overal bij vind passen. Dan heb ik een lip duo van de H&M. Die heb ik nog in het doosje zitten. Ik heb hem overigens al wel heel vaak gebruikt hoor. En dit is dus een lipgloss met een lipstick. En dit is echt een nude kleur. Daar heb ik nog een andere variant van. Dit is een roze. Best wel fel. Wel een hele mooie ook. Deze heet overigens Nude Me. En deze heet Begonia Pink. Dan heb ik hier een duo lipstick van The Action van het merk Fashion Professional. Dit is een roze met ook een bijpassende lipgloss. Heel fijn product. Dan heb ik gelijk ook de, geloof ik, de duurste lipstick die ik in mijn stash heb zitten. Dit is er eentje van Rimmel van de Kate Moss collectie. Heel mooi kleurtje. Hele fijne lipstick. Even kijken of er ook een naam op staat. Nee, er staat kleur. Het is kleur nummer 5. Dan heb ik weer een lipstick van Essence. Deze komt uit een limited editie. Dit is uit. Even kijken. Volgens mij komt deze uit de kerstcollectie. Red Rocks. Dan heb ik. Een Sheer Shine lipstick van Essence. Glamour Queen nummer 10 is dit. Dit is een beetje een bruine kleur. Dan deze lipstick van Catrice. Deze is uit de Rouge Luxury collectie. Dit is Natural Nude. Is weer een nude kleurtje. Ik hou heel erg van nude lipstift hoor. Moet ik eerlijk zeggen. Nog eentje van Catrice. Deze komt uit de Alluring Red collectie. Dit is Smooth Operator. Dit is dan weer een beetje een rodere kleur. Hele mooie ook. Volgens mij is deze ook mat. Daar hou ik heel erg van. Nog eentje van Catrice. Deze komt uit de Treasure Trove. Jewel Days heet deze. Dit vind ik ook een hele mooie. Ook de verpakking vind ik heel erg mooi. Dat gouden en ja, heel erg mooi. Dan heb ik een lipstick van W7. Deze heet Silk. Dit is ook een beetje een bruine kleur. Lipstick van Catrice. Deze komt uit de Metallure collectie. Deze heet Metalight. Zoals je kunt zien blijf ik vrijwel heel erg in dezelfde tinten. Dan heb ik een lipstick van NYC. Deze heet Flirty 417. Dit is een roze kleur. Deze heb ik ook heel vaak gebruikt. Hele fijne ook vind ik deze. Dan heb ik hier een Max & More lipstift. En dit is dus de donkerrode. Hier hoort dus ook die lipliner bij. Hele fijne lipstift overigens vind ik deze. Dan heb ik de gewone rode uit die collectie. Heel fijn. En dit is dan de nude variant. Het valt best wel mee, maar ja, toch heet die nude. Dan heb ik een Flood lipstick van Catrice. Deze is uit de Alluring Reds collectie. Ik ben nog steeds een beetje aan het twijfelen of dat ik deze bij de lippenstiften of bij de liners moet leggen. Omdat ik het niet echt lippenstiften vind. Dan heb ik nog een Sheer & Shine lipstick. Deze heet Frosted van Essence. Ja, ook weer een beetje een Barbie kleurtje meer. Dan heb ik een nude kleurtje van H&M. Deze heet Bear If You Dare, sorry. Maar dit is dus ook weer een nude kleur. Gewone lipstick van Essence in de kleur 53 All About Cupcake. Dit is wel mooi. Volgens mij is dit ook een van mijn allereerste lipstiften geweest. Een long-lasting lipstick van de HEMA. Kleur nummer 3 heeft deze. Ja, dit is toch wel weer een wat donkerder kleurtje.
deze rode variant van Essence Dare to Wear. Vind ik een hele mooie kleur. Alleen mijn omgeving is er niet zo heel erg fan van als ik echt met heel erg rode lippenstift aankom. Dus ik probeer het altijd een beetje te beperken. Ook al vind ik het zelf wel heel erg mooi. Dan heb ik een moisturizing lipstick van de HEMA. Dit is kleur 26. Ook weer een nude kleurtje. Dan heb ik een nude lipstift van de Essence. Het is Wearing Only a Smile. Deze komt uit die nude collectie. Volgens mij is het een matte. Nee, volgens mij heeft deze wel glans. Een Ultimate Stay lipstift van Catrice. Ik kan de naam echt niet lezen. Het is 050. Ik zal de naam even opzoeken en hem hieronder neerzetten. Dit is een roze kleurtje. Ja, zacht roze vooral. Eentje van Essence. Dit is de kleur Cute MAC Cute. Paarsachtig. Dan heb ik een lipstift. Dit was een merk. Dit is 240 Silver Plum. Maar deze komt bij Big Bazaar vandaan. Ik weet dus niet meer welk merk het is. Maar het is een paarse kleur. Een lipstift van Catrice. Een Ultimate Color Hey Nude. Heet deze. Deze vind ik echt heel erg mooi ook. Dan heb ik nog een Limited Lipstift van Catrice uit Nude Paris. En dit is die Barely Pink. Nou ja, ook weer een zachte dus. Een lipstift van de Ethos in 124. Oh, deze ziet er vrij droog uit overigens. Nu heb ik er een aantal van de Action. Dit is Coral Pink. Deze vind ik overigens niet zo heel erg fijn om mee te nemen. Want de verpakking gaat heel snel kapot. Maar volgens mij, ik weet niet of ze deze ook nog steeds hebben. Sheer Pink heb ik. Ik heb Purple Pink. Honey Beige. Nou, Purple Pink, die zit er twee keer in. Ik weet ook niet hoe dat precies kan. Dan heb ik een oranje kleur. Volgens mij heb ik deze ooit bij de Vibra gekocht voor Koninginnedag toen. Of Koningsdag. Een limited kleurtje van Essence uit de Come to Town collectie. Deze heet Rabbit in Pink. Paars kleurtje. Heel erg mooi. Van Catrice uit de Follosophie collectie. Fabulous Fox La Foxia. Dit is een vrij donkere kleur. Daar ben ik ook wel heel erg weg van. Een matte lippenstift van de H&M. Ook weer in een nude kleurtje. Volgens mij heeft deze geen naam. Oh, deze heet Bardot. Een Flute lipstick van Catrice. Deze heet Meet You at the Barbie. Heel mooi kleurtje ook. Deze is van de HEMA. Dit is een roze kleur. Deze heet Light Pink. Oh, deze heeft hem wel weer een naam gekregen. Maar deze is ook al best wel oud. Een kleurtje uit de Alluring Reds. Striking Meditude. Mooi rood kleurtje ook weer. Dan deze Long Lasting Lip Color. Deze breng je aan. Dit is kleur 101 en daaroverheen breng je dus deze topcoat. En dat ziet er dus gewoon zo uit. Ik denk dat ik die even ga verleggen, want eigenlijk hoort je niet bij de lippenstiften. Lipstift van Catrice. Dit is een Luminous Lipstick Lovably Me. Ook weer roze. Dan heb ik een Diamond Shine Lipstick van de HEMA in de kleur 13. Ja, ook weer roze. Heel veel roze trouwens. Dan heb ik nog 5 kleine lipstiftjes van de H&M. Even kijken of hier namen op staan hoor. Dit is gewoon pink.
Dan hebben we een pale pink. Ja, een beetje een licht roze. Red. Koraal. Vind ik heel erg mooi. Daar wil ik echt eigenlijk ook nog wel heel graag een grote lipstift van een koraalkleurtje. Dus mocht je nou een heel mooi koraalkleurtje weten, laat het vooral eventjes achter bij de comments. En hot pink. Dan waren dit mijn lipstiften. Dan ga ik over naar de getinte lipglossjes. Die heb ik gewoon bij de lipproducten neergezet. Het zijn niet allemaal lipglossjes. Het zijn ook een aantal lippennen. Bijvoorbeeld deze van de H&M. Dit is Natural Beauty. Deze ziet er niet zo heel fris meer uit. Deze heb ik laatst in de koelkast gehad. Want hij was... Ik wou hem op gaan doen en toen ging hij uit de verpakking. Dus toen heb ik hem even in de koelkast gelegd. Zodat hij weer hard zou worden. Dit is een lippen uit de... Dit is een matte lippen uit de Limited Edition Normatic Trace. Dit is Normadicted to Red. Een hele mooie rode kleur. Die dus mat is, waar ik heel erg van hou. Dan heb ik een lippen van de Action. Deze is vrij oud al. Alles is er ook afgesleten, dus ik kan ook niet meer lezen wat voor kleur het is. Dan heb ik een Instant Color and Shine van Miss Sporty. De kleur staat er helaas niet op, want hier zat een plasticje omheen en daar stond de kleur op. Maar die heb ik er afgehaald natuurlijk. Een Color Drama van Maybelline. Heel fijn product dit, ook mat. In de kleur Love My Pink, 130. Dan heb ik een Mini Sheer Lip Balm van de Essence in Little Miss Rosie. Donker kleurtje. Een soft lip balm van de Hema. Dit is een matte variant in kleur 1. Roze. Dan heb ik een color balm van de Ethos. Hier staat ook geen kleur op, geloof ik, maar roze. Dan heb ik een lip primer van de NYC. Die kun je aanbrengen voordat je een lipstick aanbrengt of een lipgloss. Dan blijft het langer zitten. Een Color Rush Lasting Finish. Deze is uit de Rita Ora collectie. Er staat helaas geen kleur op. Beetje bruin-noedachtig veel weer. Nou, dan heb ik er eentje van de NYC. En dit is een smooth lipstain voor 16 ounce. Maar het is net een kleurstift. Het is net of dat je met een... Zo ruikt het ook. Als een stift waar je kleurplaten mee inkleurt. Dus dat is wel een beetje vreemd. Hij heet trouwens Persistent Pink. Dan heb ik nog een lipbalm van Essence Chubby Berry. En als laatste heb ik nog een Easy Shine Lip Balm van de Hema. En dit is dus een gekleurde in een beetje een roze kleur. Dan waren dit alweer de lipproducten die ik in deel 1 van de video wilde laten zien. Nu ik er zo weer zo heen ga, denk ik ook echt van... Maar ik heb heel veel roze. Zoals je hebt kunnen zien heb ik eigenlijk helemaal geen dure merken erin zitten. De duurste was dus van Rimmel. Maar ik heb geen MAC of andere mooie merken. Het is allemaal best wel low budget. Dus ja, ik ben er best wel blij mee. Voor nu wil ik jullie bedanken voor het kijken. Doe even een duimpje omhoog als je de video leuk vond. En als je op de hoogte wil blijven van mijn nieuwste video's, abonneer je dan op mijn kanaal. Het is gratis. En dan zie ik jullie heel snel weer. Doeg!